einde dit, hoor. Alan Walker en Ava Max. Zou dat ook van Alan Walker zijn, dit? Of zou het... Ik heb dit eigenlijk nog niet eerder gehoord, welke nummer wel vaak heb gehoord. Nou, dan kan ik wat vertellen. Ik heb er een remix van gemaakt en dit is hem. Oh, echt? Nee. Oh. Nee, goed gelovig ben ik ook. Een trainingplaatje in Him for the Weekend. Dat is ook wat we hoe we het programma hebben ingedeeld. We hebben verschillende soorten muziek. En dit is dus zonder het kopje trending dus. Alan Walker en Ava Max. En ik ga je nu ook wat andere trending laten horen. Iets ook wat later in de uitzending terug gaat komen. Het nieuwe album van Eminem is onlangs uitgekomen. Music to be Murdered By. Heb jij het hele album al gehoord? Van Eminem? Ja. Nee, ik heb een paar nummers gehoord. Jij, Imke? Ik heb nog niks gehoord. Nou, hou je een beetje van Eminem? Ja, ik hou er wel van, ja. Ja. Er wordt een beetje door de fans wordt het een beetje naar beneden gehaald. Ik weet niet precies waarom, maar het is blijkbaar niet echt de stijl van hem of zo. Of wat hij normaal gesproken maakt. Maar heel veel mensen zijn niet echt blij mee met wat hij heeft gedaan. Oké, okay, ja, ik weet niet echt wat de stijl van Eminem is. Zoveel luister ik er niet naar, maar ja. Ik vind het op zich er wel leuke nummers tussen. Ja, nou ja, veel kritiek dus. Hij heeft wel een track op staan met de onlangs overleden Juice WRLD. Die, wat is het, ongeveer 2 maanden geleden of zo is hij overleden. Hele hele jonge artiest natuurlijk. En toch wel tof dat hij die track heeft kunnen opnemen met hem. En wat ook leuk is, de track waar ik het nu over heb, Godzilla. Daar verbreekt hij het wereldrecord rappen weer mee. Hij had hem namelijk eerst staan op het nummer Rap God. En nu heeft hij hem opnieuw weer verbroken. En ik kan je verklappen, hij zit ongeveer in de laatste 20 seconden. Gaat hij even snel, gooit hij die rap er doorheen. Dus ik denk dat we maar gewoon gaan luisteren. Even mijn trendingplaatje die ik wil laten horen. Eminem Juice WRLD, Godzilla. So drink from me, drink from me. Never should have crossed the line. Him for the weekend.